SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van uw kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En wij groeten alle nagensalonisten, vervoerders van schoolkinderen, de bus, pick-up, truck en taxichauffeurs, personeel van alle grote en kleine handelszaken, MSD, zij zitten verkeer, bikers unit in de stad, brandweerlieden, tap a kazerne, zodat die in den kamp, den VIP, ze er valvoet naar Hassan, Duizend, HVP, Boma, de comit den badmeid die vast naar vlijt, wat is na een decoloog, afgestudeerd van decologisch faculteit, gespecialiseerd in die decologische wetenschappen, master in decologie, EGG, gecertificeerd, dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En we beginnen gelijk met kaartkennis. Meneer Hemai Wembos Verschuurschool. Het jaar is 1996. Kaartkennis van Suriname. Wel, de afgelopen periode. Dan veel speculaas ben verdeeld en niemand was jarig. Gewoon gespeku, zwaar gespeculeerd over wat er precies is gebeurd in die samenwerking tussen de gendarmerie en de Surinaamse militairen. Zo. Naar zeggen van de Franse ambassadeur in Suriname, Antoine Joly, die heeft berekend dat hij de gezamenlijke patrouilles tap Amarowijne rivier bezorgen op Kimpis Koef Tafisatie, want Ube Jeremia, dat op 27 februari door wat miscommunicatie dat de mame kwam berekening dat er mogelijk bezittingen zijn vernield van Surinamers op Surinaams grondgebied, maar uit onderzoek bakadi de Mangoluku op de kaart lekt door naar een boet de check op de kaart dat de Koshina Eastern dat het is gebeurd bij Atoti Kampu en Atoti Kampu ligt op het Frans grondgebied. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Want omes mabe bige speku. Omes mabe bige barbecue. Tak het kan niet. Van de Frans mijn abrakonja. Ik kom burning spierbezittingen voor I Loves SME. Surinamers, hoe kan het? Het past niet. De man tak abo balletti. Want o lange tank ba abo bewarsko. Maar ze kunnen niet luisteren. Ze willen niet horen. Maar dan nodo ko Jeremia dat het niet is gebeurd op Surinaams grondgebied. Maar duidelijk Akoti Kampu op het Frans gebied. Kaartkennis Rijkskunde. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En er zijn meer woningen nodig. Want dan gaan we alatasref op hol dat nasa Jennifer Gerling-Simons, de vrouw met de grootste achterban in het hele land, bent Tego Alesi. Maar dan zeggen van Christine Polak, de minister zonder je weet wie ik bedoel, de vrouw van Sociale Zaken, de minister wel te verstaan. Dat geeft aantak aan LISP project 3. Ik kom het te wan. Sana LISP, niet lik LISP. Low Income Shelter Project. Oh. Jij leest haar tekening en volvo. Want im geberekend taki. Een project die is start op binnenkort. En dan naar zeggen voor aan minister Christine Polak zonder L. Dan komt het van ISDB. P135 miljoen US dollar. Trump mee bedoel, de goedgekeurd voor pak den probleem aandappen. En dan zeggen voor Christine Polak zonder L. Die gearbox gaat niet in L. Dat geeft ze aan dat een woningnood in Suriname Biggie Poika ernstig. Want im geberekend dat hij uit een sentiment die leendert. Dat im geberekend dat hij wat x aantal woningen opbouw in een kustgebied. Dus van de 4000 dan wat 2000 stuk de in de kustgebied. Want dat deel bakken, de bedoelt die mensen die geen perceel hebben. En een ander deel van de mensen in het achterland. Want daar is toch ook Suriname zo. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. Wel, afgelopen tijd
Dan wa los magodin de verzoekschrift. Nee, ano verzoekschriften. Bezwaarschriften in. Want a buitenparlementaire oppositie. De politieke partijstree van de net genaturaliseerde Maïchaneus bestart een campagne, maar niet als politieke partij. Wel een politieke partij bij motivering, maar voor alle duidelijkheid. Ik gebruik hem taki op social media. En toen tak social media, dat bedoelen we WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, de man bekwaam loge waag over wat gebeurt er eigenlijk in Atori voor de bezwaarschriften. Im gebruiken taki. Verschillende politici hebben aangegeven dat het nutteloos is, eigenlijk zonder nut voor het indienen van een bezwaarschrift. Maar im gebruiken Luku Miranda Adekolo himself. Ja, misschrift deken een bezwaarschrift zeide, omdat kijk, we wonen in een land met wetten en regels, toch? En een wet is een wet wanneer iedereen zich eraan houdt en wanneer die sanctie op die wet netjes is voorgeschreven. En dat zijn regels, uiteraard, zo. Maar ik gebruik taki in een specifieke kwestie dat je, like burger, in een samenleving mag verzet je binnen de regels van de wet. In ego teki stofringen, nee, dat doe je niet. Dat is anarchie, nee, daaraan doen we niet mee. Une ondersteun nou een enkele vorm voor beeste plezier. Maar je, like Surinamer, rechtgeaarde burger, en een hamburger voor lekkies met burger gewoon van konderen, dat je aber recht voor die wan bezwaarschrift in als en indien je no de eens na een wet. Want ik gebruik hem taki naar zeggen voor meneer Anand Bihari voor a stichting Center of Public Affairs Suriname. Dan des gevraagd aan me geef aan dat als en indien de mouw wijs de verzoekschriften op het doen, bezwaarschriften af, dan moet de inspecteur van de invoerrechten en accijnsen gemotiveerd aangeven waarom zulks zou moeten gebeuren. Oh, de inspecteur zal hierin vervolgens niet slagen. Dat zegt meneer Anand Bihari. En dan want en als en indien hij toch zou slagen, want isabi toch, in make one voorbereiding toch, dat bedoelen ze met wartime calfie, war preparation, in make you oorlogsvoorbereiding, alvorens je oorlog gaat voeren. En daar zeggen voor Anand Bihari, dat man tak je bad from creation, but wartime calfie, war preparation. Dus dan man make a here war preparation, voorbereid voor voer als strijd. En dan man geeft aan dat eigenlijk alle de bezwaarschrift, de identiek, dus eigenlijk een onderbouwing naar hetzelfde. Dus dat man benadrukt duidelijk dat if een burger die een bezwaarschrift in, dan gebruiken taki, dat de man moest geven aan nou, eigenlijk op grond waarvan. Want wat lotore taki no de operatori voor een rij- en voertuigenbelasting, maar het afwijzen van die bezwaarschriften zal gemotiveerd dienen te worden. Zo. Dus het is niet voor de dal van niemand, ano zomaar, want trama besingim, ano de van oudu. Oh, ano de van oudu, ano de van, je bribatori zo. Je leest tekening en volvo. Tapa, dek. En dan in geberekend in Atori, dan is er heel veel gezegd. Want wanneer we praten over meneer Tigri Barba, Edward Belly Belfort, misschien de toekomstige president van de Democratische Republiek Suriname, dan maakt ik een applaus. Een beetje luider naar mensen, hoe doet je flexie? Hij vraagt een applaus. Full house. Luider, een beetje langer als het kan. Naki anu, nakken, kloppen en klappen. Weet je waarom? Omdat naar zeggen voor Edward Belly Belfort, a.k.a. Tigri Barba, ex-minister van Justitie en Politie, nu in zijn hoedanigheid als volksvertegenwoordiger van de Alabakru Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij, amatak een applaus. Voor wie? Voor Ula Raoul Hellings naar Segevoe. Abbe Winsman, nee, Abbe Winsman, een volksvertegenwoordiger. Dan mag geef aan dat u eigenlijk sa een politiebond voorzitter geeft aan na klik. Klare, duidelijke taal. Hij krijgt een big up van Belly, Je bribatori zo. En daarom toch soms in een politiek veld na lak toch in, je lak toch in. Die volk van is aan je walk like a champion. Zo. Want naar zeggen voor Edward Belly Belfort, dat heeft de politiebond helemaal gelijk. Omdat ligt van een wet rij- en voertuigenbelasting de nono de goedgekeurd in het parlement. Ligt van een wet de
afgekondigd dat want de oogjes en haakjes eigenlijk naar boombigi oogjes en haakjes de eigenlijk naar awet dis ete schengelijk wan pas overhaald machine maar die monteur etapa machine dan wan chimpis duku fadon going waf de suiker olo dus dat adeda pe je begrepen en ik mopono zijn doe im loes alasan pour opnieuw charengo baka voor diezelfde monteur daarmee bedoelde de meneer Edward Belly Belfort dat eigenlijk dat wet moest komen bakken naar DNA Biggie Ossof Kondre op de operatietafel kies infuse en dat hem korte opereren opnieuw. Het kan niet anders, want in gebreken taki lek van in een wet de opgenomen. De wet de uitvoerbaar door een minister van Financiën. Maar lek van sabikba, als koutu, een politieapparaat, nee kies opdrachten van de minister van Financiën. Het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Daarom met Ula Raoul Hellings ben doe een oproep go met alle den collega's ving. Niet op eigen houtje tuurlijk namens de bond van de politie even verstaan ze gebeurt. Dat de man juridisch no moest go in de fout. Dat de man treffen maatregelen ze eigenlijk no de gedekt na een rechtelijke toestemming bij wijze van spreken. Dat een wet biedt de maar een mogelijkheid dat die. Revelino Eik, woordvoerder voor een politiebond, taxibedrijf Assemsan. En daarom met Edward Belly Belfort tak applaus. Full house. Omdat ik van een taxibedrijf autoriso, dat is het duidelijk dat eigenlijk des man af bij een rij- en voertuigenbelasting. Arkie boem. Want ik heb niet gezegd dat je het niet moet betalen. Dat is Edward Belly Belfort geeft aan dat het klopt van geen kanten. Dus in gebreken taki dat je maar actie taki ja maar akasi of laat het goed zeggen. Een waarnemend kasi korpschef geeft aan dat de heren van de bond een beetje te voorbarig waren. De malon compleet handje de voorste is. Dadelijk waar rectificatie kan met ulabaka met baren is je arki. Is je je hoort niet nog zo. Maar naar zeggen voor Edward Belly Belfort dan no enkele rectificatie no man komen te wanen in additie. Want naar zeggen van de parlementariër, van de ABOP, dat geeft Belly aan, dat werkelijk if abem go om voorbarigheid, dan laten we even gaan kijken, wanneer is deze wet aangenomen in Biggie Ossof Kondre, want je weet dat een wet komt tot stand, doordat de uitvoerende macht, de regering, samenwerkt met de wetgevende macht om die wet goedgekeurd te krijgen en daarna afgekondigd te krijgen. Dus naar het orgaan dat die de bezig eigenlijk naar wetgevende producten maken, is dat ook zo, Arkino. Dus in Kamerika heeft sinds vorig jaar een wet dus Mekki in Biggie Ossof Kondre de afgekondigd. Maar een bengo in werking eigenlijk 1 januari. En in Kamerika tak heeft de Maseta timing belt en wakti tot en met nu toe. En als in de maand februari de politiebond uitkomt, dan kan je toch niet zeggen dat de politiebond voorbarig is geweest. Ze zijn misschien achterbarig. Ze hebben te laat gesproken of nee. Naar zeggen voor Edward Belly Belfort hebben ze op tijd gesproken. Dus ten aanzien voor authoritie dat je mij zeta timing belt en wacht eten. Wat zal er precies moeten gebeuren? Want de instructies zullen gegeven moeten worden aan het KPS Korps Politie Suriname. Hoe op te treden, hoe mensen staande te kunnen houden, hoe te kunnen controleren als de mensen, de autobestuurders, hun rij- en voertuigenbelasting wel hebben betaald. Zo, naar zeggen voor Gerald Seusharan, de man van Pro. Isabi toch professioneel, nee, zo'n politieke partij, nee, Pro. Dan mag geef aan dat een rechter moest go toetsen een wet. Luku F. Sanse ekon in een wet. De in tegenstrijd naar een grondwet dat eigenlijk een toepassing voor zo'n wet kan worden aan een kant gezet door de rechter. Wel, wij ben en blijven benieuwd. Dek. En atori over a watermansa en Dorothy de Smadape in Bronsweg. Eigenlijk kwam Chimpis Koef Kafisasi ben komen te wanen. Want Bakadu bij Jeremia na Save the Rover Station. Dat woordvoerders voor eigenlijk SWM ben aan het woord. En geef aan dat wat er zou zijn gezegd door de NPS. Dat eigenlijk een watervoorziening dape in Bronsie, een brokkenpondengebied, naar de geschikte voor menselijke consumptie. Dekke Willem zegt dat one taki asan no bungi libi smaf dringi ere.
dat het niet goed is voor levende mensen om te gebruiken zo. Want in gebreken taki, want pompu e pompi do a waterman full tank, kom je desma, maar naar zeggen voel. De plaatselijke bewoners, de gebreken taki, want bedrijf den niet te ver voor a waterpomp de geplaatst. En in gebreken taki, tegen mij dompa bakasanti, sana bakasanti. Wanneer zij hun behoefte gaan doen, dikke Willem zing, tegen mij pupescu, dat hij Valentino hard go in amer. Als je meer, ze eigenlijk a water ne beweegt, toen sifuru. En je weet, goud drijft op water. Je weet wel welk goud ik bedoel zo. En dat awinti, e blaas a akernandi, a actueel. Lange komit a pompidu. De tefkaba, a aguasuur. Dan wat a water, e moximorion. Dan a actueel, als je begrijpt wat ik bedoel, toch zo. Dus tefkaba, dus maar dat na Bronsweg, obige dan so kamjesjuk. Je begrijpt het? Sok kamjesjuk. Heb je ooit sokka gedaan? Sokka, je hebt het nooit gedaan. Zo toch op, maar doe een beetje flexie. Zo. Het water uit de rivier bij Bronsweg is dus niet geschikt voor menselijke consumptie. En ligt van eigenlijk een kapitein dat geeft aan. Want in gebreken taki. If kapassie kon tegen you. Tak makas neki e weer een keursgebied. Die kan bribi. Want makas neki na kapassie. Na in een appartement de tang. Dus dem gebreken tak. If de omstanders dappen. Met andere omstanders. If des mas hij tijna gebied a kaptesref geeft aan. Dat eigenlijk amaf SWM. Ik kom het te wanen. Maar man danga wan batra watra fens refi. Dikke Willem zing. Dus misschien heeft hij zijn gezond water meegenomen. En hij drinkt maar een slokje met de mensen mee. Maar dus mij drinken watra. Continel. Tefkeba na sokka music. Dus mau bigi dans dappen. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En des maskreki. Want im Sabrina tak tap adek TAD. Jap de hosselaars, de ondernemers, de handelaren. Sowieso, de masai suka sentiment TAD. Tap padek, dus met bar alla de man dat apart. Maar arkisi, luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Voor alle kleine entrepreneurs, hosselaars en ondernemers gaat men vaak ervan uit dat de tacklebox en ticket uno, dat gelijk we met een berekening voor een berekening en dat we met een volksmuziekschool paisan doen gelijk. Want dan is zo als een collega samen mevrouw Silvana Bentaki en abekota luku correct, we vieren in Osaka. Maar, in gebreken taki op social media. Dan circuleren bepaalde kleine foto's waar te zien is dat het afwentelen voor een rij- en voertuigenbelasting op de consument geschiet. En dat wantaki na een consument vieren in Osaka. Want een ondernemer berekent een rij- en voertuigenbelasting samen en dan mij zoekhoef kiezen bakka. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ondernemers die in de afgelopen dagen ertoe over zijn gegaan om de producten van en hun diensten aan te passen om die rij- en voertuigenbelasting die ze hebben betaald terug te berekenen voor de mensen die het moeten betalen. Dan zeggen voor Albert Alleine dat volgens mij de man alleen uit Tumsibong. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Daar zeggen voor meneer Albert Alleine van de Consumentenbond. Dan mij geef aan dat nou een takru gwenti. Na le kraskrasi. Nou een orusikif todo. Ze leren het gewoon niet af om steeds gelijk die hele berekening en berekening te maken. Dat if eventjes een berekening wordt bij wijze van spreken. Dat 5 SRD per dag ibo met een berekening. Voor mijn dek een rij- en voertuigenbelasting. Waar ze de man doet. De vrachtchauffeurs met een 15 SRD per vracht ik kom bij. Je begrijpt wat ik bedoel. Omstand tak angami, je ook toe met een berekening voor een berekening. Greg Blauw pick-up man tak angami, je ook toe berekenen door die de consument. Taxibedrijf full tank commit Miranda met mi Sabrina precies. Zij gebeurt TAD tapadek van wakananga de man. Zij wuroka isri dape. Rasta. De recycleloog aan mijn recycle nak is kat lusu. Rasta user berekenen door in alle de slag tak aan miso. Maar na zeggen voor meneer Albert Alleine, dan is het erg onredelijk dat men het gelijk zo doorberekent. Want het is oneerlijk naar de consument toe. Dat in plaats van abem de 5 SRD per dag, de mij met een berekening voor 15 SRD per rit. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En misschien was ze daarom skeer. Die Nalta Forswijk is 30 januari
per brief bedankt door Kung Lao, Stefan Sangwe bedoel, aan minister voor HI, Handel en Industrie. Wel, hem gebreken dat een brief is de meest formele manier van communicatie. En dat is iets dat we je vaker duidelijk maken in dit ontspannen programma. Tapa dek sa je vol voor wan pisikba. Dat eigenlijk, if you want schrijf was aan commit was maar, je want make was maar iets duidelijk, dat je het per brief moet doen. Omdat dat zo de meest formele manier van communicatie is. Wel, op 30 januari heeft mevrouw Dinalta Forswijk een brief ontvangen. En in dat briefje stond geschreven, niet een hondje met een bekje in zijn hekje of aan het hekje met zijn bekje. Nee. Het stond geschreven dat ze hierbij officieel wordt bedankt. Dus hoe bedoel je? Bedankt als beleidsmedewerker. Want ik betekent zoals de hele tijd beleidsmedewerker. Maar ik betekent dat in 2015 dat kan Dorothy in een functie van volksvertegenwoordiger van de Altijd Brunsje Oksel van de van de Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij, ja, zuiver zoiets is ABOP. En hem gebreken dat hij naar zeggen voor Dinalta Forswijk, dan gaat ze haar advocaat en afkati, de advocaat, laten reageren op deze situatie. Maar volgens mij, hoe ze misschien geen beleidsmedewerker is, dan kan dit daarom met een sentiment nog bij lightervloed. Dus die den criminele bradis kopu, kosuka sentiment, dan had ze misschien daarom niet thuis. En bij kan de appaarij en voertuigenbelasting ook nog pas passen. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En de Vereniging van Ezelnomen, nee, geen Ezelnomen, de Vereniging van Economisten in Suriname houdt de ontwikkelingen nauwlettend in de gaten. Want er wordt nu al zwaar gespeculeerd. Is meneer Van Trek there to trick them? Want om mijn man vindt dat nee, is de triggerman. Dan moet klaar nu. Dan moet zorgen dat alles aan de kom bakken op rails. Maar naar zeggen van de Vereniging van Economisten in Suriname, dat de man tak nee, ze kijken de poesie uit de boom. Nee, niet de poesie. Ze kijken de kat uit de boom. Dikke Willem zingt dat ze op een afstand kijken hoe de zaken zullen verlopen. Maar ze beoordelen en veroordelen niet. Maar if dengo Lucas aan Vinter. De reden zeiden met Glenn Bem Lucenda. Want dat klop Glenn jere taka doronaki en suma abeshit nap nefesi. Lucenda, hij moest vertrekken. Maar de reden van het vertrek van Glenn Gersie was eigenlijk het niet willen meewerken aan de monetaire financiering. Dus eigenlijk if je haar assembleen godor, zonder om meneer Van Trek er met de haren bij te slepen, dan denkt men dat kan de werkelijk naar assem opdracht samen meneer Glenn Gersie no be wan voer uit, wel meneer Van Trek o abi voeren uit. Dus het is not a tricky business, but he's the trigger man. Nou mo abi de trigger. Is heb je toch zo, je kan berekenen, zou het taxibedrijf. Maar na zeggen voor VES, een vereniging van economisten in Suriname, dan houden ze de ontwikkelingen nauwlettend in de gaten. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En elke dag is Udit ziek midden in de week, maar op zondag niet wel. Volgens mij is hij al helemaal beter. Maar in gebreken taki, officier van justitie, Shanta Mahadew, zei gisteren in de rechtszaal dat er geen enkel moeite of bezwaar is dat Ramchender Udit in Nederland wordt verhoord in Atori voor 488 kilogram Yellow Diamond cocaïne die de man bevindt zijn na een landingsbaan in Saramaka. Aardrijkskunde vraag hoeveel internationale luchthavens heeft Suriname? Nee, die van Saramaka was niet internationaal. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dus de ingebreken taki. Naar zeggen voor Bartvies en Totak Bartvies, dan weet je wie ik bedoel. De halve kat kan hij dan maar geven aan dat het niet bekend is wat de beslissing zal zijn. Tap een verzoek voor uitlevering. If de post ten kongelijk wat apostelen is, heb je toch jukalootje aan de apostelen. Kan je een post ten so. Every man get deport who used to drive Benz come back and race goat. Ono sabef na deportie oteka man. Er is vooralsnog geen moeite dat Ramchender Udit in Nederland wordt verhoord. Zo, in Atori voor een Yellow Diamond. Je leest haar tekening en Volvo. Dek.
En tuim jullie spelen voeren. Nee, het telt dit zo. Wel, in het Pop-Chipatu parlement spelen ze voer. Of die ene is van mening dat ze niet eruit komen. Eerste piek had ik gezegd hoor. Tweede piek bestaat niet zo. We arkisie. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Het Nationaal Jeugdparlement is zondag in Stubila door verschillende jongerenvertegenwoordigers geadviseerd de hulp van de president Desiree Delano Bouterse in te roepen in de kwestie van de jeugdambassadeursverkiezingen. NJP. Zie, kijk, daarom zeg ik. Laat ze gewoon rustig een beetje Jule en John Pofuto gaan spelen. Nee, serieus, omdat kijk, nee, even ernstig goed. Laten ze zich gewoon ontspannen. Laten ze zich bezighouden met dingen die passen in hun jeugdige leeftijd. Voor de stand dat ik kan doen. Want de leiding van het Nationaal Jeugdparlement heeft consultatie gehouden over de perikelen rond de verkiezing. Want Sabrina, tak a datum bij konstel uit. En tefkeba, want toef den kandidaat bij sa leeftijd. En dan behoorden ze nu tot de gepensioneerde jeugd. Je snapt wat ik bedoel. Maar hem gebreken taki. De mij zoeken nou draagvlak. Je hebt tak Asanka City Center Bundes. En dan in Stubila. Dat de jongeren die de mening erover. En wat is zo naar voren gekomen? Tak liever de actieassistentie van de hele meneer voor de tweede keer. Je Elisa tekening en Volvo. We die zien. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.